Nou, hij is even gestart. Maar hier kwam er allemaal olie uit. Ik ga het er gewoon uitlopen. Oh jee. Het is denk ik nog veel meer. Dat ligt allemaal in het gras. Kijk, daar is het allemaal nat. Wat is, weet ik niet. En hier is het allemaal nat. Zou er ergens een brandstof kunnen komen? Uitgedroogde rubbers. Dat is niet echt nat, maar zo goed is het niet. Het oogt allemaal nat, zie je? Zo nat. Godverdomme. Choke. Is het allemaal lekker? Waar komt het vandaan? Holy shit. Kut. Een noodgeweer. Contact uit. Accu weg. En dan hopen dat hij niet afbrandt. Oh, onder hier.